Elke legende, elk heldenverhaal had zo zijn eigen bettenplak. Zijn eigen startpunt. En ik, dat allergrootste heroïsche bar, dat we maar onze allerraarste wietweidig op omhemel kennen, dat we net zonder liedje te kennen, dat wel haast de basis lieken te wijzen van uw Frieske identiteit. Daar ga ik het door. De Alvestedentocht. En de witse van de Alvestedentocht, die staat hier. In Wietmassum. Onder Van Eilvawai. Daar wordt op 10 maart 1864 een lied jonkje binnen dat onder de basissteensel van de tocht der tochten. Zijn ouders nemen hem Willem Johan Herman. Maar dat is zo moeilijk vol dat hij wel gauw Pim neemt. En zijn achternaam Mulier. Oh, dat vinden de meesten zo dreun chic. Mulier. Mulier, dat staat erom als ik. Dus is maar gewoon Pim Mulier. Ja, helden, sterren, idolen. En je hebben Alvestedentochtrieders. Dat laatste dat is waarschijnlijk het heeste dat in Friesland hellijk is. In 100 jaar tijd had de Alvestedentocht hem ontwikkelen van een gewoon lange reetriederstocht tot het meest massale, meest bekende, zelfs mythische evenement in de provincie. Over een Alvestedentocht wordt jarenlang nagepraat. En alle deelnemers kunnen rekken nu op grote sympathie en bewondering. De populariteit van het reetrieden had vanzelfs te krijgen met de mooie winterse landschappen die erbij waren. Maar ook de sociale betjutting van het reetrieden is groot. Want op het ijs is elke gelijk. En vervallen de verschillen tussen arm en rijk. Tussen links en rechts. Boven dat luidt het ijs er in de winter. En dat is correct de tijd van het jaar dat de meesten binnen zitten en elkaar net vallen treffen. Dus, als er ijs komt, is het feest in Friesland. Carnaval in het noorden. Ja, echt carnaval is het niet, maar dit is wel een feestje voor Pim Mulier als hij hier in de winter van 1890 op reden zo de veert riet. Vlak bij zijn bettenhoes langs. Hij is 24 hier, hij is sportief en berensterk. Pim Mulier die went er te lang niet mee in Wietmassum, maar hij had wel jeet van een tocht bij de Alve Frieske steden langs. Die het meest kunnen rieden over het ijs. Nou, dat wordt er zelfs ik eens beziekje. Dat er wel eens in Wietmassum komt is aardig voor zelfs, maar daar gaat het hem niet om. Pim had een missie. Hij wil Nederland naar het sporten helpen. Hij had al een heel soort atletiekwedstrijden organiseren. En op 14-jarige leeftijd richtte de eerste voetbalclub van Nederland op. In Haarlem. Hij stiet op de basis van het tennisboom. En hij schreef een soort verhalen. Over allerhande verschillende sporten. Daarom had er, als er hier op Redens loskomt, een aantekenboekje bij hem. Misschien kan er nog eens een verhaal schreeuwen over deze tocht. Of er wat oors moet doen. Op oude, 17e-eeuwse schilderijen van de Hollandse meesters kist al de prachtigste wintergezichten zien. Met grote kloften meesken die het vermaaitje op het ijs. Jong en oud, heeg en leeg, man en vrouw vermaaitje haar op de smelle ijzers. Reetrieden brengt meesken bijen en schept een baan. Op Redens is het gezellig. Maar er is ook competitie. Waar is het heust of het mooist? Al in 1763 meldt de historische beschrijvingen van Friesland dat het zo nu en dan gebeuren kon dat goede reetrieders op één dag alle Alvesteden bij Del rieden. En er binnen stoere verhalen bekend over barre winters met legendarische hutrieders in de 18e en de 19e eeuw. Maar Pim Mulier schreeuwt oors. Hij noteert hoe de deelnemers rieden matten, wat de route langs gaat. En die ondertekens die zullen haastwaardig hier letter het uitgangspunt vormen voor de eerste echte, officiële Alvestedentocht. In 1909 wordt op initiatief van sportpromotor Pim Mulier van Wietmassum de eerste officiële Alvestedentocht gehouden. Deze tocht wordt georganiseerd door de Friese IJsbond. 23 reetrieders beginnen aan de tocht. 9 van haar hel je de finish.
De winnaar van deze allereerste echte Alversteretocht is de jonge dominee Minne Hoekstra uit Wergië. Hij is haast 14 uur onderwijs om van Ljouwert naar Ljouwert te komen. 2 weken later richt de jonge Ljouwerter advocaat Mindert Evert Hepkema te Jeremy wat compaan de vereniging De Friese Elfsteden op. De eerste Alversteretocht die de vereniging uitschreeuwen kan is in 1912. Het wordt een wedstrijd en een toertocht. In totaal zullen er in de 20e eeuw 15 Alversteretochten gehouden worden. De zwisste is die van 1963, die in dikke stoosneerbuien houden wordt. Bij de start vriest het 18 graden Celsius. En net meer dan 1% van de deelnemers hellen de finish. De laatste tocht van de eeuw, in 1990, is een stuk noffelijker. Winnaar Henk Angenent docht hem in haast precies de helft van de tijd als de eerste winnaar in 1909. Intussen had de Alversteretocht een magische uitstraling gekregen met een fabelachtige sissenschrift. Hoe de tocht van 1963 ruit je de meesten net uitpraat. Dat komt mooi omdat de televisie er wijdweidig verslag van docht, zodat heel Nederland mooi genietje kan. Wat ik mooi speelt is dat de meesten na 1963 liefst 22 jaar wachten moeten op de volgende editie, die van 1984. Ik dat draag bij aan de mythe. Nemen we het in voor wanneer het de volgende tocht rijden werken. Maar dat maakt het Pimmelier al niet meer mooi. Hij stiert op 12 april 1954. Maar hij had intussen tijden wel het voetbalboen oprichten. En het atletiekboen. Hij stiert aan de basis van het Nederlands Olympisch Comité. Hij helpt het hockey naar Nederland. En hij doet voor een ogrieselijk soort orensporten al een machtig zijn beest. Pimmelier, dat is dus eens de godvader van de sport in ons land. In Wietmassum dragen de keertsclub en de voetbalclub zijn namen. En er is een stukje Alversterderoute, dat de reetrieders een eindje oprieden met haar groenlis. Dat is hier krijgt boeten Wietmassum, op deze veert. Naast de Mulierlaan. En zo is de Alversteretocht uitgegroeid tot een super-evenement. In 1997 stiert 250.000 man publiek langs het ijs. En net minder dan 9 miljoen mensen zag het barren op televisie. Elementen als blikveert, Bethlehem, bonkenveert, binnen rituelen in het ondergaan van de Friese wintersensatie. De Alversteretocht is een beeldmerk geworden van de provincie. Sint-Wurg is er haast geen sport of hij had zijn eigen Alversteretocht. Fietsen, kuieren, roeien. Het kan allemaal langs dezelfde dik 200 kilometer lange route. En als je hier binnen bij Wietmassum, dan ben je precies op een helte. Maar dan is toch een aardige giesel terug het noorden van de provincie. Bethlehem in de 4 en Ljouwert naar 4. Maar als het helje, dan krijg je het cadeautje dat voor saffele meesken de meest waardevolle prijzen in hadden lippen. Het Alversterdenkruis. Prachtig ding, hè? Wist wat het ontwerp voor dit sieraad maken had? Pim Mulier. Friesland is uniek. Friesland is de enige provincie dat de meesten kiezen kennen uit 2 regionale dagbleden. Een algemene, dat is de Ljouwerter, en een christelijke. Het Friesk Dagblad. Dik 100 jaar bestaat deze krant. En dat is net toevallig, want het Fries Dagblad is van oorsprong een gereformeerde krant. En die gereformeerden die begonnen zo om 1900 heen onder een sterke opmars in de maatschappij. Met eigen squallen, eigen verenigings, eigen politieke partij en met eigen krant. Dat bij de oerel in Island, maar vooral in Friesland, waren de gereformeerden actief.
En dat kwam omdat de Friesen justjes letter een gereformeerde voorman kregen. Nou, die hier bijzondere kwaliteiten. Hij stierf voor de klas, hij bestuurde verenigings, hij zit in de politiek. En hij was jarenlang de baas van deze krant. Hendrik Algra wie het tientallen jaren ongevierde van de Frieske gereformeerden. Zijn leven en zijn werk rennen liek op met de ontwikkeling van deze grote groep mensen in de provincie. De gereformeerden begonnen met een achterstaan op de hervormden, de liberalen en de orenbevolkingsgroepen. Maar wienen op haar hichtepunt, jelve de 20e eeuw, in de Nederlandse en vooral in de Friese maatschappij, een machtige groep. Algra wie tegelijk onderwijzer, historicus, journalist en politicus. Dat werkt hier algemeen maar één doel. De mensen bewust maken van haar plak en opdracht op Ierde vanuit zijn gereformeerde uitgangspunten. Dat is hem goed slagen. Van duizenden gereformeerden wie Hendrik Algra een man die het ruchting joeg aan haar leven. Hendrik Algra. Als goed juist, dan is hij nou maar nog een jaar in deze kranten. Zo belangrijk weer voor de gereformeerden. Zijn mening, zijn ideeën, zijn boodschap bepalen van groot pad wat de gereformeerden vonden en tochten. Zijn Fries Dagblad weer er zelfs een prachtig instrument voor. Maar ik in de politiek weer actief. Hij kwam altijd op voor zijn geloof, voor zijn meesken. Want die gereformeerden, die moesten vooruit. Nederland kent van ouds een redelijk grote godsdienstvrijheid. De hervormde kerken is wel de officiële kerken, maar katholieken en monisten kunnen aardig makkelijk haar eigen gang gaan. Al is het voor haar een dreig om een officiële baan bij de oerhiet te krijgen. In de 19e eeuw veroordeelt dat. Kerken en steden worden loskeppelen. Maar toch blijft de hervormde kerken nog de heerskende kerken. Daar zitten de belangrijke mensen die het in de politiek en in de cultuur het voor het zissen hebben. Maar die elite wordt hield niet vrijzinniger, hield niet soepeler in zijn opvattings. En dat maskert het volk net. Er komt meer en meer weerstand in de hervormde kerkenleiders. In 1834 splitst een groep mensen hem al. En in 1886 was hetzelfde nog eens. Beide groepen verenigen haar in 1892 en vormen de gereformeerde kerken in Nederland. Onder leiding van landelijk voorman Abraham Kuyper ontwikkelde de gereformeerden haar daar een eigen, hechte, nationale gemeenschap. Met eigen kerken, eigen squallen en een eigen verenigingsleven. Ook de orenbevolkingsgroepen organiseren haar op eenzelfde manier. Elk krijgt zijn eigen kerken, squallen en verenigings. Maar ook zijn eigen kranten, radio en letter televisieomroep en politieke partij. Zo ontstaan er allegaar pilders, zuilen. En wordt Nederland een verzuild land. Met een katholieke, een gereformeerde, een hervorme, een liberale en een socialistische zuil. Elke zuil regelt zijn eigen zaken. En onderling is er vaak maar amper contact. De verzuiling. Dat is een typisch Nederlands verschijnsel in de vorige eeuw. Dat komt niet in een sabot voor als bij u. Elke groep liet het in zijn eigen route waarom te loeken. Een katholiek die gaat naar de katholieke squallen, die zegt naar de KRO en die leest de Volkskrant en die stemt op de KVP, de Katholieke Volkspartij. En een gereformeerde die gaat naar de gereformeerde squallen. En die zegt naar de NCRV en die leest de Trouw of het Fries Dagblad. En hij stemde op de ARP. Onderling hielden ze amper contact. Ja, die KVP en die ARP die gaan letter op in het CDA. En we zorgen ook voor zelfs naar alle televisiestations, maar die verschillende omroepen, die ben er nog. Tje, en ik gewoon kranten. Krijgt in de periode dat die verzuiling ontstiert en Abraham Kuyper alles op alles zet om het gereformeerde balwerk zo sterk mogelijk te maken, groeit Hendrik Algra. Zijn oren binnen het beeldende gereformeerde arbeiders. Nette armoede, zat aan zijn woord.
Maar de gereformeerden doggen inspireren toch haar geloof, ook griezelig haar best om haar te ontwikkelen en om een eigen plak in de maatschappij te krijgen. Ek Hendrik Algra giet op het tijd, hij is nog maar 13 hier om het werk op het loon. Maar ambitieus als er is, volgt er in de jongsoeren de ene naar de oren studie om leraar worden te kennen. En dat wordt er ook, onder oren aan het Christelijk Gymnasium in Ljouwert. Hij had er ook druk met de Nederlandse Bond van Jongelingsverenigingen op gereformeerde grondslag. En docht zijn best als lid van het Christelijk Friesk Zelschap. In 1934 werd er haatredacteur van een gereformeerde krant, het Fries Dagblad. In de Tweede Wereldoorlog weegt het er heel moedig om in zijn kranten Duitse opdrachten uit te vieren. En hij komt te Skof gevangen te zitten in een kamp in Brabant. Zelfs daar schreeuwt er ook weer verhalen over hokkerwaai de Nederlanders nevens hem inslaan matten. Voort na de oorlog stapt er als politicus de Eerste Kamer in voor de ARP, de anti-revolutionaire partij. Een van de voorgangers van het CDA. Den Jonker schreeuwt er boeken die het vaak gaan over de geschiedenis, zelfs vanuit een gereformeerd oogpunt. In al zijn functies gaat het Algra een soort onzin en kreeg er goos invloed binnen de gereformeerde zuil. Ja, het is omdat gereformeerden vies binnen van Zilligen en Hilligen. Dat roomt zich door, dat moet wanneer van haar. Maar Ossie Algra zeker een hillige status kregen. Hé. Ja, en hoe gaat dat met zoks? Die invloed van Algra rent stadig overom. En dat komt niet omdat de meesten haar nocht van hem hebben, maar omdat de invloed van de tjerken minder wordt. Van de jaren 60 al veroordeelt Nederland in een heel oorlog. Gaandeweg keren de meesten de tjerken de recht aan. Ze willen individuele vrijheid op alle terreinen. Politiek, religieus en seksueel. Door dat proces komt er een eind aan de positie van Hendrik Algra. Hij verlangt nadrukkelijk waarom naar de tijd dat de gereformeerden hem uit hutwerkjen en fromme tjerkegong een stevige positie in de maatschappij bevochten. Als de bekende schreeuwer Gerard Reven God delzet als een ezeltje dat er seks mee had wil, spant Algra zelfs een ruchtzaak zijn Reven. Algra verliest. De ruchter, de oerhiet en ze staat onder de meeste meesken vinden vrijheid van meningsuitering belangrijker als het opkomen van de eigen zuilen. Algra kan het tij net keer. In 1982, een tijd dat de meesten de tjerken massaal verlitten, stjetter. En zo ziet Hendrik Algra symbool voor de opkomst en de delgong van de gereformeerden. Dik 100 jaar verlien moesten ze strijden en vjochten voor haar positie. Een hele eeuw later wie het de machtigste streming in de Friese maatschappij. En joh, is er van die macht net volle meer over. De gereformeerde tjerken die is zelfs tegelijk met de hervormden opgaan in één grote protestantse tjerken. De PKN. Maar het Fries Dagblad, de kranten dat Hendrik Algra 42 jaar lang de baas van wie, die kranten, die valt nog alle middags bij goed 18.000 Friesen in de bus.